De uma tradição de manter, a gente trouxe fora nos cas orgulhosos aqui na Harbor Village, Bonaire, a gente Signey Evers e acompanhar a trouxe a Jefferson Rosalia. Jeff, conta. Neite, bom, feliz e contento. Porque nós temos plata de nosso programa. Sim. 25 anos de matrimônio, nota hueca. Yeah. Houve contente nós estar que nós podemos pareja que cumpre 25 anos casado. Sim. E também nós estamos com outra posição que nós sabemos para nós variar nos idiomas que nós estamos nos programas e nós vamos fazer também. Dois idiomas, nós temos um tique holandês, um tique papamento, para assim nós for cumprir cultura, a televidente nossos amigos não conseguem nos programas. Petição que nós estamos. Então, bilingual. Yes, nós vai bilingual. Nós invitamos a Beta, Patrick e também Doris Spong. Welkom. Welkom, Patrick. Welkom, Dank Doris. u. Dank u por aceitar nossa invitação. Nós queremos começar com você. Hoe hebben jullie elkaar ontmoet? Wel, dan moeten we 25 jaar terug, bijna 26 jaar terug denken. Ter correctie. Ja, correctie. Ja, 31 jaar. ja ontmoet. Ik dacht al, hij heeft een stout gezichtje. Nee, we zijn 25 jaar Getrouwd. Oké. Ja. maar we kennen elkaar eerder. Dan Ja. is het 31 jaar geworden. Oké. En hoe was het? Hoe ging het? Wel, 31 jaar terug. Echt een beetje vreemd. Want we hebben elkaar leren kennen eigenlijk aan een schutting. Dat meen je niet. Iemand heeft me gestuurd, mijn zus heeft me gestuurd, weet je. Ga bij die buurman daar. Monteur. Ga even iets voor me vragen. Ja, oké. Ik heb gehoorzaam, ik ben gegaan. Klop, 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 maar punten. Hij kwam naar buiten. En toen je hem En toen... en toen heb ik hem dat ding gevraagd. Hij heeft geantwoord. En, weet je... En zo is het begonnen. Een andere keer ging ik weer daar. En... Hebben ze jou gestuurd of gewoon je vanzelf? Nee, ik ben gestuurd. Ik Oh, ben ben je gestuurd. gestuurd? Oké. Ja, en toen is het begonnen, een afspraak geworden. En zo is het Beetje bij begonnen dat we beetje. hier zijn nu. Maar toen jij haar zag, wat gebeurde? Wel, om eerlijk te zijn, het was een heel vreemd gevoel even. Op dat moment. Hoezo? Ik keek zo van... Ze ziet er heerlijk uit. Dat was het En jij eerste. houdt van koken, dus je weet wel heel de smaak. Dat begrijp je maar. Dus ik keek zo, ik dacht van... Maar ik dacht, laat me toch even alles rustig doen. Ja. Als ze van mij is, zal ze van mij zijn. Want ik dien een levende God. Oké. Als zij degene is die hij heeft gestuurd, zal zij het moeten zijn. Maar herinner je je eerste woorden met haar? Vanzelfsprekend mobiel. Ik was monteur van haar zus. Oké. Automonteur? Geworden. Dus jij repareert de auto van haar zus? Ja. Oké. Oké. En zij kwam om iets te vragen. Maar Ik waarom moest- zijn jullie iets? Wat is die iets? Gewoon over de auto? Ik weet iets over die auto. Oké. Toch? Daarom zeg ik iets. Oké, man. Want ik weet het echt niet meer, 31 jaar terug wat die wat dat vrouw was? was. Maar Oké. het belangrijkste is, ze kwam daar bij die schutting. Ze stelde die vraag, ik gaf het antwoord. Je moet antwoord geven. Ja. Toch? En toen begon het een beetje, kwam weer iets vragen. Toen kwam die toenadering. En na die toenadering werd het een afspraak. En En zo begon het, beetje bij zo, beetje. step by step. Ja, het vuur begon. Dat is wat de Heer ons leert, toch? Step by step. You have to walk that road. You know, you understand? And you took 5 years to walk it. No, Slowly the but 5 surely. years is to know her better. Oké, I understand. Kijk, niet bij de eerste oogopslag dat je direct brap, ik ga trouwen. Oké. Je moet leren kennen. Waar is tot hoe ver kan je gaan? Tot wat is zij in staat?
En ik zei het ook bij een conferentie daar bij Marriott. Van, zij is een vrouw die met geld om kan gaan. Aha. Oh, Ik herinner dat. oké. En zo iemand had ik nodig in mijn leven. En heb ik nog steeds in mijn leven. Nodig, mijn. Dus dat was een Dat was in feite die essentie bij mij. Kijk, je hebt vrouwen toch in het leven die op aardse dingen uit zijn. Maar als je eventjes nagaat, wanneer ik naar haar keek, ze ging nog naar school. En ik werkte. En ik gaf haar geld. Om te kijken, zonder dat ze wist hoe ze ermee omgaat. Ja. En je hebt momenten, kijk, jij werkt, die tijd, je praat 31 jaar terug. Dan zit je te kijken van, eventjes een steekproef nemen. Ik heb geen geld meer, kan je me helpen? En zij had altijd, ondanks ze niet werkte. Dus zij spaarde om mij toch weer te helpen. Dus toen zei ik van nee. Daarom, vanaf die tijd, maak ik me geen zorgen. Mijn salaris is voor mijn gezin, is bij haar. Goed zo. Mijn salaris is voor haar. Zij kijkt wat ze ermee wil doen. Ik maak me geen zorgen met mijn salaris. Weet je, dat gebeurt niet vaak meer, hè? Dat gebeurt niet vaak meer, dat Maar begrijp goed, dat is ik. goed. Maar Dat het is is vertrouwen. de manier hoe zij ermee omgaat. Toch? En veel mensen kunnen dat niet begrijpen. Toch? Vele mensen denken van, man heeft het voor het zeggen, man dit. De vrouw is degene die het runt. Oké. Maar je hebt ook wel eentje gevonden die het kon doen. Toch? Ik heb degene gevonden, de Heer heeft er op mijn pad gezet. En dit is het resultaat nu. 25 plus getrouwd. Dat klopt, Op dat naar de klopt. 50, zo hij het wil. Ja. En jij, Dorie? Yes. Wat kun je van hem zeggen? Vertel maar. Uiterlijk was helemaal verkocht en daarna? Ik ging op school, ik zat op de Milo. En dan had ik toen een meneer die me, ik dacht, rekenen gaf. En hij was ook in de Heer. En altijd zegt hij, weet je, jullie zijn jonge dames. Nu gaan jullie op pad, jullie kijken naar jongens. Die jongens kijken ook naar jullie. Maar weet je wat je moet doen? Altijd zei hij, nu alvast moeten jullie bidden. Jullie moeten bidden voor dat God iemand op je pad zet. Want jullie zijn zo 18. Dus jullie kijken, die mannen kijken. Dus je gaat op zoek ook. Maar jullie moeten alvast bidden dat God iemand op jullie pad zet. En dat heeft me getoucht. En altijd wanneer ik bad, ik was niet echt zo gelovig hoor, maar soms wanneer ik bad, dan zei ik wel van weet je, wat hij me zei van God zet iemand op mijn pad, God, weet je. Dus dan praat ik, weet je. En ja, dat heeft ook geholpen dat dat we getrouwd zijn nu. Dus Maar wat trek je behalve zijn uiterlijk, wat is dat essentie, hoe hij het net nam, dat je van hem vindt van oké. Toen wist ik niet, je weet altijd, jij als vrouw, je hebt ook een beeld van Wat je wou willen. Wat je wil willen, ja. Serieus? Ja. En toen was hij echt weet je, een beetje mager ook, weet je. Ja, goed ja. In een 30 jaar ja, terug. Ja. Dus toen dat viel me direct op. Zijn uiterlijk, weet je, zijn bouw, weet je. Dat viel me op en dat trok me aan. Dus hoe hij dingen deed, dat wist ik nog niet. Maar toen ik hem zag aankomen en zijn bouw... Dus je zag de vlingertjes, je voelde de vlingertjes. Het oog wil ook wat hebben, hè? Laten we eerlijk zijn. Maar toen jullie naar de gesprekken gaan, de afspraken deden, jullie hadden een gesprek. Ja. En bij de gesprekken moet je toch iets eruit halen. Hé, dit klopt voor mij. Zoals hij zei, bijvoorbeeld, jij kan goed met geld omgaan. Wat vond je van hem? Dus toen we daarmee, we spraken zo. Dus weet je dat, wanneer je zo gesprekken aangaat, wanneer je thuis bent gekomen, dan denk je ook weer over bepaalde dingen na. En dan zeg je, hij werkt zonder om me bepaalde dingen te vragen, geld, want ik vraag geen geld, hè. Dan gaf hij me van dit, weet je, dat is voor jou, dit mag je, dit, weet je. Dan zeg ik, het begint goed, want sommigen geven je niet. Dat gebeurde vanaf het begin? Dat ja, vanaf het begin. Nee, dus misschien de eerste paar maanden niet. Maar laten we zeggen, want hij vroeg me toen, 31 toen vroeg je om een verhouding.
Ja. Ja, dan vroeg die man je nog om een verhouding. 31 dagen zie ik dat dat niet meer gebeurt. Maar ja, dan vroeg ik, kan ik een relatie met je aangaan? Toen zei ik, nee, je moet even wachten. Zo snel, een maand. Ja, maar hoe lang moet ik wachten? Ik zeg, hoe is het aan? 2 maanden begint hij weer te vragen, ja, is ja je antwoord, weet je? Rustig, je bent op de goede pad. Ja, weet je? Toen pas na 3 maanden, toen we echt niet toch een relatie hadden hoor. We maken afspraken, we gingen uit even. Ja, We spraken aan de gezellig met telefoon. elkaar, Ja. Dan pas na 3 maanden heb ik hem gezegd, oké, we gaan iets beginnen, een relatie beginnen. Nou, je was standvastig, hè? Ja, ja. Oké. Hij wist Ja. wat ik wou, wat hij wou. Pas na 3 maanden heb ik gezegd, oké, we gaan voor een relatie. Dus toen begon het echt van een relatie. En dan begon hij me dan, weet je, wat geld te geven. We gingen echt uit, serieus. Zoentjes en al die dingen begonnen, weet je. Ja. Dus The next toen zag level. ik wel, hij kan wachten, hè. Want je moet ook kijken van, nee, sommige... Je praat vandaag met hem, hij weer proberen die direct door te direct de taal en naartoe gaan. direct, weet je. Dus nou Je wil zeg zijn ik doel ja. bereiken. Hij kan toch wel even wachten, hij is geduldig, weet je. Oké. En respectvol. Dus dat ook moet je letten, niet echt ruw praten. Als een man die echt zo ruw praat, tot je voel jij als vrouw een beetje niet zo goed, hè. Dus ik zag altijd met respect. En hij was geduldig, dat is belangrijk. Hè? Misschien hij houdt van vissen, heb ik later ook gezien. Dus misschien dat heeft hem geleerd ook om geduldig te zijn. Ja. Want bij het vissen moet je geduldig zijn. Hè? Ja. Dus die dingen trokken me echt aan. Respect en hij had geduld. Nou, we raten op papiermento. Normaal. En dan we dan de kusje naar boven. De mannen die goed kunnen koken, willen de vrouwen Via hun... ja, via hun koken trekken. Ja. Heb je dat geprobeerd? Maar poer bij die conquisteerd door die kusje Ik weet dat ze kan koken. Nee, maar als ik wat mag zeggen, werkelijk. Ik was een keertje bij hem thuis. Aha. En hij heeft gekookt. Onze eerste, wat heeft hij gekookt? Steak. Oh! En tailleblad, een soort bladgroente in Suriname. Geklopt. En dat is geklopt met aardappel. Dus soms doet hij het nog en dan zegt hij, weet je wat, kan je dat? Back to down. Ja. Kijk, je moet het niet iedere keer doen. Ja, Eventjes terug. Just it. Eventjes ter To the herinnering. basics, juist. Goede tijden. Juist. Dan Toch? kwam ik thuis en dan heeft hij dat klaargemaakt. En dan weer een beetje reminder na zoveel jaar terug. En brengt dat al de gevoelens weer naar boven van toen? Ja, al de gevoelens, weet je, dat is even weer een zoentje. En dan, weet je, het pep op een beetje weer. Ja. Geef een beetje draai van het bril. Juist. En daarna jullie, na een tijdje zijn jullie getrouwd. Jullie hebben 2 kinderen. Niet al groot, toch? Ja. Nog geen kleine kindjes, maar jullie wonen alleen thuis? Nee, we wonen nog met de jongste. Met de jongste. Ja. Oké, maar die is al, hoe oud is, Ja, is ze die? is nu Is zij? 18. 18. Oké, dus die is bijna geheel volwassen. Ja. Nou, een paar jaartjes. Hoe doen jullie het met z'n tweetjes? Nu dat bijna alle kindjes weer weg zijn. Weet je hoort vaak van als we ouder zijn, het is gewoon rustig. En ja, we zijn met z'n tweetjes, we zien wel. Maar ik zie bij jullie dat het vlammend nog steeds hoog in het lucht gaat. Kijk, dat ding in het leven. Toch? Als je het begin is, we zijn met ons 2 begonnen. Oké. Die kinderen zijn bijgekomen. Er komt een tijd dat je ze weer gaat moeten loslaten. Want zij moeten hun leven ook gaan leven. Ja. Ja, maar Dat denken is- de meeste mannen, de vrouwen, Dat daar is denken wat life. anders over. Kijk, je wilt ze zo lang mogelijk bij je hebben. Ja. Toch, ik heb het ook tegen beide meisjes van me gezegd. Van, al ga je weg, je neemt een man. Je blijft mijn kind. Ja, blijf mijn dochter. Ja. Wat je ook doet, je blijft mijn kind. Pas wanneer ik dood ben, ben je groot. Nu ben je een kind. En ze hebben jou nog een tijdje, dat zie ik. Ze begrijpen me. Want ze weten dat ieder moment, soms wanneer ze niet bij die moeder willen gaan, nou, papa, wat, zo. Dat is geen probleem. We gaan het zo bekijken. Ik neem het even op met mama. Daar redden we. Kijk, zoeken we naar een oplossing voor dat ding. Oké. Ja hoor, het is
het is nog eigenlijk hetzelfde. Want stel, we hebben afgesproken van, we doen de meeste dingen, en we zeggen alle dingen, de meeste dingen samen. Op reis, weet je. Want ze leren ons ook van, als je eentje op reis stuurt bijvoorbeeld, want wij houden van reizen, hè. Oké. Dan eigenlijk maak je de deur open dat ik misschien iemand anders zal omkijken, misschien na een week. Dan voel je je misschien een beetje eenzaam, vooral op reis wie je echt uitgaat, wie je dingen gaat ontdekken, wie je dingen gaat zien, weet je. En ik heb gemerkt, als we echt samen ergens gaan we doen, die dingen vooral op reis gaan, hè, dan vind ik het een beetje, je bent in een andere omgeving, een andere sfeer, weet je. En dat maakt het ook een beetje hotter, kan je zeggen, voor elkaar. Ja. Je krijgt nieuwe herinneringen, je beleeft nieuwe dingen. Dus dat neem je ook mee naar huis. Ja, je probeert nieuwe dingen, alles hoor. Ja. Dus je kan zeggen van alles. Je gaat naar nieuwe plaatsen. Je probeert nieuwe comida eten, weet je, gewoontes. weet je, andere dingen ook, van alles. Ook in liefde probeer je Dus dat maakt het alleen maar hechter tussen man en vrouw. Ja? En dat er ook een goede communicatie is. Maar hoe hebben jullie het zo ver gekregen dat de communicatie zo open en eerlijk en transparant is tussen jullie twee? Ja. Maar daarboven. Oké. Hij is onze. Maar er waren toch wel momenten geweest, denk ik, dat er moeilijke situaties zijn gebeurd. Dat je zit te denken door is, hoe zou ik Patrick dit vertellen? Of had je dat nooit? Dat was altijd zo van, hey Patrick, ik moet je wat vertellen. Dit en dit is gebeurd, of dit en dit zit ik aan te denken. Hoe ging dat, of hoe gaat dat? Je kent elkaar, hè? Ik ken hem. Ja. En dan weet je welke momenten je moet uitkiezen om iets uit te praten. Oké. Dus dat is het geheim. Natuurlijk. Niet zomaar praten. Iedereen, dat weet hij, ik ken hem. Laat hem zeggen. Ik 31 kan jaar. zeggen, voor 90 tot 95% ken ik hem. Oeh, she's sure. Dus ik weet wel op welke momenten ik hem iets kan zeggen en welke momenten niet. Oké. Dus ik kies mijn momenten uit. En Patrick, gebeurt dat ook bij jou? Hetzelfde? Kijk, je moet weten wanneer je dingen aanpakt. In het leven. Kijk, I like that. wat zij naar voren heeft gebracht, ben ik volkomen met haar eens. Het ding is het moment bepaald. Je moet niet direct patsboom braken, om het zo te zeggen. Wacht een moment af, kijk wanneer ze goed gezind is. Want je weet het hoe soms vrouwen kunnen zijn. Maar gewoon even rustig wachten, kijken. En dan sla je toe. En dan praat je, dan bespreek je de zaak en dan vind je zeker een oplossing. Dus eigenlijk geduld is heel belangrijk. Toch? Want laat ik het zo zeggen, over het algemeen of wat je vaak hoort. Ik praat meestal over de vrouw, want ik ben ook een vrouw, right? Dus dan hoor je vaak van de vrouw zijn ongeduldig. Je voelt het nu, je wil het meteen zeggen, je wil het kwijt. Je moet het kwijt. En dan hoor je ook wel bij mannen. Maar bij jullie zie ik en hoor ik dat jullie wel geduld hebben. Van, ja, beide zei ik. Om af te tasten, goed, misschien wel voor te bereiden. Voordat je bepaalde onderwerpen bespreekbaar maakt. Ja, klopt. Klopt helemaal. Maar is dat met de tijd gekomen of hebben jullie dat in jullie karakter? Is een eigenschap van jullie? Gemaakt? Misschien of hebben zijn jullie er afspraken? Nee, is ook met de tijd gekomen. Met de tijd gekomen. Want je leert elkaar. Eerst was ik patsboom. Oké. Ik kan ook zeggen dat in het begin ik niet van het woord sorry hield. Echt waar. Duidelijk. Helemaal niet. We are not wrong. Never. Ik draai er overheen. Bijvoorbeeld, ik weet soms dat ik fout ben. Ik weet het 100%. Maar ja, laten we niet meer over praten. Weet je, ik draai om het woord sorry. Ja. Maar ja, met de tijd heb ik het geleerd dat je het moet doen. Alleen als je je partner, weet je, ook te veel, want hij wilde het horen. Hij wilde het echt horen. Van mij kan, als ik voor me dat ik sorry zei. Maar in het begin ging het niet. Hij zei maar zoveel keren van, weet je. Dus je ziet dat je voor wil, maar je kan het woord niet zeggen. Toen heb ik hem ook gezegd, het is hard voor mij om te zeggen. Maar het komt, ik ben bezig met mezelf, het komt nog. Maar hoe heb je het voor elkaar gekregen dat je nu wel sorry kan zeggen? Kijk, ik dien aan God, hè. En naarmate je ook
geloviger wordt, naarmate je met je God praat, je leert elkaar kennen, je leert dat hij wil het graag horen dat het leven goed gaat door. Dan praat je ook, je bent bezig met jezelf. Je denkt, oké, dan moet ik het doen. Like het proberen, like de eerste stap zetten. En de eerste stap, dat was voor mij echt fataal. Ik heb het gezegd en ik zie nu dat ik het kan doen. Veel makkelijker. Oké. Maar ik heb nu een vraag. Sorry? Hij heeft een vraag. Zijn jullie gelovigen? Ja. Beide? Ja. Beide. Oké. Wat leert de Bijbel ons? Wij zijn hier om te vragen. Nee. Wij zijn hier om te vragen. Nee. Nee. Laten we het zo houden. Wij staan hier om te vragen. Oké, dan zal ik het anders zeggen. Ja, jullie moeten gewoon De Bijbel leert ons dat we vergiffenis moeten vragen. Wat het ook mag zijn, wees open en eerlijk. Als je een levende God dient, als jij vergeving wil krijgen van hem, moet je vergeving kunnen geven. Maar toch, Daarom als heb ik mens zijn is het niet altijd zo makkelijk om het te doen. Toch? Want ik kan het wel een aantal gezichten zien van ja, je zegt het makkelijk meneer, maar Patrick, hallo. Je weet niet wat ik doe, wat ik allemaal heb meegemaakt. Ja. Hoe? Dat is het antwoord die je aan het zoeken bent. Hoe kom je zover dat het makkelijk wordt om te vergeven en dat het makkelijk wordt om sorry of oké, ik ben verkeerd te zeggen. Hoe kom je zover? Wat leert de Bijbel ons? Ten eerste, lees de Bijbel, bid elke dag. Ja? Als je die twee dingen doet, maakt de Heer de weg vrij voor je. En het is een proces. Het is een proces. Dat het gaat niet 1, 2, 3. Bij mij, ervaring is geen 1, 2, 3 gegaan. Ja. Ik moet echt hem ook, ik wilde hem ook tevreden stellen. Ja, oké, ik hou Ten daarvan. tweede, bij mij heb ik mezelf, ik moest echt tot mezelf gaan praten, bidden, tot mezelf praten eigenlijk van doe het. Doe die eerste stap. Het zal je goed gaan, weet je. En toch zeg oké, dan vandaag doe ik het. En toch stel ik het weer uit. Morgen hoor. Ja. Weet je, is een proces. Dus het is heel bewust met jezelf omgaan. Van het is, oké, daar ben ik goed in. Hier moet ik mezelf verbeteren en daar moet ik nog beginnen. Ja. Dat is echt een bewust proces. Ja, dus eigenlijk jezelf ook laten gaan evalueren van liever doe ik het. Ik heb het niet gedaan en dat pijnig hem nog. Dus liever doe ik het, lijkt die stap maken. En daar heb ik ook, ik ben nu echt tevreden. Ik kan het nu vrij doen. Ja. Weet je, en hij is ook blij, dus. Ik heb zo net gehoord dat jullie houden van reizen. Wat doen jullie meer in jullie vrije tijd? Om fun te hebben in jullie huwelijk, ja. Hij houdt van vissen. Vanaf kleine jongen, 6 jaar, houdt hij van vissen. Dus af en toe ga ik met hem. Alleen ook om hem tevreden te stellen. Soms vis ik niet, maar ik neem bijvoorbeeld soms een broodje mee, een boek mee. Ik neem mijn huiswerk mee. Of ik koop even een Kentucky, ik neem mee. Alleen om daar ook een beetje aanwezig te zijn. Ja. Dus dan ga ik met hem mee. Dan doen we dat samen. Hier op Bonaire heb je niet al zoveel te doen. Maar soms kunnen we zeggen van, weet je, we gaan een ijsje eten. Dan zitten we te babbelen. Gewoon aan de strand zitten. Misschien voor een half uurtje, niet zo te lang. Een half uurtje zitten we daar. Zitten even te babbelen over allerlei dingen. Ja, klopt. Dus we zijn ook bezig, we zijn Surinamers. Dus we zijn ook bezig met sommige dingen ook in Suriname. Dus dan houden we elkaar ook bezig. We hebben een paar plannetjes te maken. Dus soms komt hij thuis en dan bespreken we wat, dit. Dus en ik kan soms misschien een boek lezen of een film zien. Dan zitten we bijvoorbeeld filmavond. Hebben we filmavond. Dus met popcorn, met drinken. Dan kijken we naar een film samen met onze dochter. Maar nog een andere vraag, hè? Want de tijd gaat heel hard. Ja. Jullie zeiden, jullie houden van reizen. Ja. En ik hoor wel mensen zeggen van, ze zeggen het heel makkelijk. Maar hoe komen jullie daar aan? Is het een planning? Hoe komen jullie aan het geld om zo vaak te kunnen reizen? Er zijn heel veel mensen die horen zeggen van, ik heb geen geld eens om te eten, dus laat staan om weg te gaan. Je hebt het net gezegd. Plan. En hoe gaat die planning dan? Als je weet dat je op vakantie wil gaan, moet je plannen. Je moet geen onnodige dingen aanschaffen.
Oké. Dus zo vaak mogelijk Kijk. besparen. Een simpel voorbeeld dat ik je kan geven. Als je bij wijze van praten gewend was 3 keer per week naar de Chinees te gaan om eten te kopen, dan doe je het misschien 1 keer of helemaal niet. Ik ben niet gek op Chinees. Ik kook liever zelf. Toch, wanneer zij op school is, kook ik. Alleen weekend, soms laat ik het voor haar. Maar meestal neem ik het over. Want ik hou er gewoon van om te koken. Zeggen, dan heb jij geluk, Doris. Heb je massa. Maar het is besparen en goed plannen. Dus het is van over 2 jaar of volgend jaar willen we naar X. En het kost ongeveer zoveel. En dan moeten we elke maand zoveel apart zetten. Ja, zo doen jullie dat. Ja, met sparen, gewoon plannen. Plannen, sparen. Als ze alvast kijken, even een globale berekening maken. Van, dat kost die tickets. Ik wil misschien, het hangt er vanaf waar je gaat. Als we naar Suriname gaan, hebben we wat meer geld nodig, want dat is ook je eigen land. Juist. Ja. Daar begrijp je dus dat we gaan eten. Dus eerst even je schatting maken en dan kijk je wat je gaat van besparen. Ja. Oké. En hoe hoe gaan jullie om met discussies? Gaat het zo ver soms dat jullie hard tegen me gaan aangaan? Of houden jullie gewoon rustig? Dat we, wat jullie voorheen als gezegd, kunnen we gewoon rustig zitten praten? We doen het rustig. Maar soms kan het, laten we zeggen, om eerlijk te zijn, enkele keer kan het toch een beetje uitlopen. Weet je? En dan, of hij zegt van even, ik ga even ergens hoor. Wanneer we thuis zijn, gaan we door. Dus dan doen we dat. En dan komt hij tot huis. Ik kom ook tot huis dan. En dan gaan we dan door. En dan meestal, het hangt er vanaf welke discussie. Als het bijvoorbeeld iets is dat we bijvoorbeeld wat moeten uitpraten. En dan wordt het dan daar op dat moment uitgepraat. En dan proberen we het. Ik zeg proberen. Want het lukt niet altijd. Dat je terug gaat op wat vorige week is gebeurd. Want zie je wel, vorige week had ik het gezegd en weet je, het komt soms weer. Maar we proberen dan die oude koeien niet meer uit de sloot te halen. Ja, we proberen. Oude koeien moet je in die sloot laten. Je moet ze niet meer eruit halen. Want dat brengt alleen die work weer op. Hè? Die wond wordt weer opengemaakt. En je probeert het niet te doen. En dan moet je... Maar dat kun je alleen doen als je vorige week het situatie had besproken en het is afgehandeld, toch? Want als je zegt van nou laat maar, we zien wel een keer, dan wordt het alleen maar erger, of niet? Ja, het wordt alleen maar erger, want dan heb je niet dat boek afgesloten, hè? Je hebt het niet afgesloten. Je moet het eigenlijk afsluiten, dan begin je weer een nieuw hoofdstuk eigenlijk. Ja, en dan probeer je het dan niet meer te herhalen. Oké. Ja. Even laatste vraag. In 25 jaar tijd, hebben jullie meegemaakt dat je naar die vrouw kijkt of jij naar de man kijkt en zegt van, jeetje, wat doe ik met die man? Of wat doe ik met die vrouw? Nee, bij mij is het niet gebeurd. Ik ben nog erg trots. Hij is behulpzaam, hij is een echte vader voor mijn kinderen. Hij is een man, een echte man. Hij ondersteunt me in alles dat ik doe. Alles dat ik doe. Want voordat ik het ook doe, zeg ik hem, weet je wat ik wil dat? Weet je wat gaan we dat doen? Weet je? En hij ondersteunt me in alles. Hij ondersteunt me gewoon in alles. Mooi. Het heeft te maken met communicatie alleen maar. Goede communicatie en je vindt een oplossing voor alles. Nou Jeff, nós não será edição aqui milhão de forma aqui com boa comunicação. Seguir arriba por mês, nós entendemos também nos episódio anterior, arriba por mês está abrir, sostener outro completamente, está sincero e maneira de esse episódio aí. Handle a situação hora passa e não recebe. Ok, não está claro para ser. Não está claro para ser. Não está ser. Bom mantener.